Goedemorgen, het wordt vandaag 37 graden. Het is inmiddels, even kijken, 33 graden al. En ik ga nu lunchen. Ik heb lekker een salade gemaakt. Het is echt een heel grote bak, want dat zie je op camera niet. Met garnalen, avocado, kaas, tomaat, komkommer, kool. Alles, van alles en nog wat ik in huis had. Lekker water erbij. En ik ben net begonnen aan een korte film. En die heet Alles voor Elkaar. Dus ik ben heel erg benieuwd. Lekker bij het strand met mijn bokito. Hannes. Nee. Mijn dikke bek nog zo. Ik ga weer even lekker deze zonneolie erop smeren. Ik ben hier echt heel erg tevreden over. Dus op het strand herkend. En we hebben gewoon ijsjes gekregen. Hoe cute is dit? We hebben ijsjes gekregen van iemand waarvan zijn vader hier dus een kraampje heeft. Dat is echt cute. Oh my god, kijk wat Nessie voor ons heeft gehaald. Echt? Heb je geen haring voor jezelf gehaald? Heb ik ook gegeten. Heb je al gegeten? Ja. Oh, lekker ijssalade en water. Saus. Lekker. Wij zijn naar het strand geweest. Volgens mij is het de eerste keer dat ik in beeld kom vandaag. Sinds ik mijn vlog heb geopend. Wij zijn naar het strand geweest. En we hebben daar even lekker geluncht eigenlijk. En toen zijn we naar huis gekomen. Ik heb net gedoucht. Nessie en ook. We zaten helemaal onder het zand. We gaan ons nu even rustig aan klaarmaken en we gaan straks even lekker ergens eten. Dat is een beetje de planning. Gewoon genieten van het weer vandaag. Hebben we echt lang niet samen gedaan. Oh ja, trouwens helemaal vergeten om te laten zien. Maar mijn lippen zien er dus vandaag zo uit. Dit is dag 3. En het is nog steeds heel erg donker. Maar een paar stukken. Je ziet hier zo'n stukje of zo. Het velletje is er al afgegaan, dus het begint al een beetje te vervellen. En langzamerhand gaat het kleurtje er helemaal af en hou ik een lichtere kleur over. Ik heb trouwens nu echt helemaal niks op, alleen lippenbalsem. Dus helemaal niks. Dat is gewoon wat ik op mijn lippen heb. Ik heb nu echt een heel droog huid, dus ik ga mezelf even insmeren met body lotion. Ik heb dus gisteren deze gekocht. Het is een body lotion in de vorm van een spray, dus ik ben echt heel erg benieuwd. Ik ben echt lekker bruin geworden. Ik ga even deze body lotion uitproberen. Jongens, wij zitten inmiddels in de auto. Lekker fris. Lekker fris. We hebben lekker gedoucht en omgekleed. Met een topje aan en een zwarte rok. Heel erg simpel. En wij gaan nu richting een terrasje. We gaan lekker buiten eten. En een zonnetje genieten. Nessie heeft rond 9 uur pas motorrijles. Dus we hebben nog even. Het is nu bijna 6 uur, dus we hebben nog lekker tijd om nog even van de zon te genieten. Het is echt vandaag, een chill day, ja. Ik heb ook echt genoten van het strand. Ik heb lekker gezond gegeten met Nessie. We hadden wel ijsjes aangeboden gekregen. Zeg maar dat ik weer op dieet ben. Ja, Nessie is weer diehard op dieet. We hadden dus ijsjes aangeboden gekregen. Dat was echt heel erg lief. Alleen, wij zijn nu allebei begonnen aan dieet. Dus het was echt zo'n slechte timing. Ik heb 2 keer gesport. Dus ik heb echt maar 2 appen gehaald en toen heb ik het wel gegooid. Weggegooid. Weet je dat er een gym was in Rotterdam? Ja. Dat elke keer als je sport gaat er een euro af van je abonnement. Dus hoe meer je sport, hoe goedkoper je abonnement wordt. Dat is toch ziek? Moet ik even uitleggen waarom ik dit nou heel irritant vind? Waarom? Omdat Nessie die heeft dus. Nessie heeft altijd. Als ik hem wat vertel. Dat hij daarna zelf interessant gaat doen tegen mij met dat hij het zogenaamd zelf wist. Hey, wat is er gehoord? Ik heb het 3 maanden geleden aan jou verteld. En ga je opeens een beetje in mijn vlog gooien. En misschien heb ik niet verteld met zoveel passie. Oh mijn god, nee. Jij vroeg nog helemaal vette informatie in. Zo, wat wil je nou? Het is echt altijd zo, als je wat vertelt, dat klinkt interessant. Volgende dag zegt hij gewoon tegen je, wist je dat de bla bla bla, had ik het gewoon gisteren verteld. Hoezo heb je het eigenlijk zelf niet door wie het jou heeft verteld? Ik zit nu lekker op het terras en ik heb een theetje besteld in deze hitte. Ik zit in de zon, Nessie wil absoluut niet in de zon zitten, dus we hebben een beetje gevochten om de plek. Ik ben er klaar mee. Hij zit gewoon lekker in de schaduw en ik in de zon. Top! Merk schaam even jou. Heb je nou je eigen suiker meegenomen van huis? Oh, diet life, bitches. Sukreen girl. Dit is mijn bestelling, jongens. Ik heb dus kebab, dat zie je hieronder, met aubergine. Geroosterde aubergine eroverheen. Lekker salade, en Nessie met gewoon vlees. We zijn klaar met eten. Was lekker, we hebben genoten van de zon.
We gaan nu weer richting huis. En mijn lippen zijn helemaal aan het vervellen. Echt, het ziet er echt zo vies uit. Nessie zei dat tegen mij van... Ik dacht dat je eten bij je mond had. Nessie zei tegen mij van, Mary, je moet echt je lippen even schoonmaken. En ik deed elke keer schoonmaken. Ik dacht, wat is dat? Maar het is allemaal schilfers. Ik ga daar niet erop in, want het ziet er echt heel vies uit. Ik wil nog steeds gekust worden door jou. Wat, nu? Natuurlijk, altijd. Behalve als je heel veel brat of zo, dan hoef ik niet. Maar nu is het gewoon. Wij zijn weer thuis. Ik weet niet of jullie het kunnen lezen op achtergrond. Maar het is gewoon 31 graden binnen. Niet normaal. En ik was weer de film aan het verder kijken. Waar ik vanmiddag aan was begonnen. Alles voor elkaar. Het is een Nederlandse film. En ik vind hem best wel gewoon leuk. Het is niet een heel goede film. Maar gewoon lekker Hollands. En je kan hem echt zo prima volgen zonder dat je elke seconde kijkt. Ken je dat? Als je een film kijkt maar gewoon niet de hele tijd kijkt. Je kan hem gewoon heel erg makkelijk volgen, zeg maar. Voor de rest. Wat wil ik nog meer zeggen? Nessie heeft nu motorrijles. Ik heb gewoon weer gedoucht omdat ik helemaal bezweet was. En ik ga nu lekker op de bank zitten met de ventilator. En ik hoop dat ik deze nacht wel goed kan slapen met de hitte. Het is trouwens buiten best wel afgekoeld. Er is zelfs een soort van storm gaande. En ik ben heel blij dat het morgen iets kouder is. Echt, ik vind hitte in Nederland echt niet fijn gewoon. Ik weet niet goed of jullie het kunnen zien. Nou ja, jullie kunnen het hartstikke goed zien. Maar ik heb dus allemaal vlekken over mijn hele lichaam. Nou ja, alleen op mijn armen en benen eigenlijk. En het komt door de zon. Ik word er niet zo blij van. En deze kat wil volgens mij naar buiten. Maar je mag niet naar buiten. Het is genoeg geweest voor vandaag. Het is genoeg geweest, schatje. Ik wil echt naar buiten. Kom dan. Kom dan. Ga maar. Zo. Oh, het is zo lekker afgekoeld. Jij ook? Ja joh, kom maar. Nee. Hop, hop. Je mag gewoon naar buiten hoor, Dinar. Jeetje. Gezellig hoor, zussies.